Ik zie meer en meer mensen die hun geluk laten afhangen van andere situaties of van andere mensen. Als ik die job heb, dan ben ik gelukkig. Als ik een man heb, een vrouw heb, de partner heb, een relatie heb, dan ben ik gelukkig. Dat zou me nu echt gelukkig maken. Het is tijd om te stoppen met het geluk buiten jou te zoeken. Want het geluk zit in jou en het wordt hoog tijd dat jij dat in jezelf gaat vinden. Akkoord, het is niet altijd even gemakkelijk. Soms hebben we echt zoiets van, fuck was this? Maar dat is heel normaal, we zijn ook maar mensen. Maar het wordt wel tijd om te beseffen dat zolang dat jij dat geluk buiten jezelf gaat blijven zoeken, jij niet gelukkig zal worden. En dat jij in een slachtofferrol zal blijven zitten. En van het moment dat jij dat doorhebt en uit dat stukje slachtofferrol zal stappen, dan pas zal het geluk naar jou toe komen. Dan pas zullen de dingen veranderen. Dan pas zal jij de juiste stappen kunnen zetten in de juiste richting om de beste versie van jezelf te kunnen worden. Het is echt tijd om uit je slachtofferrol te stappen, want zolang dat jij blijft zeggen van oh, nu voel ik me niet goed door dat. Of dat komt door die persoon. Of als ik geen relatie heb, dan dat. Stop daarmee. Stop daarmee. Want dat zijn allemaal situaties die ervoor zorgen dat die emotie, dat grote verlangen, die hunkering, dat smachten naar dat jij hebt, naar dat geluksgevoel, welke emotie dat jij daaraan hangt, die zwaarte dat daaraan hangt, die dat jij daar zelf aan toekent, aan dat verlangen, aan die hunkering, aan dat smachten naar, dat is hetgene dat zo zwaar op jou momenteel weegt. En als jij uit dat stuk slachtofferrol kan stappen, en als jij heel die situatie, dat slachtoffergegeven, niet meer laat regeren over jouw leven, dan pas zal jij terug gelukkig worden. De moeilijke, maar ik weet dat jij dat kunt. En als dat zo moeilijk is, laat je dan helpen, laat je bijstaan. Het zijn vaak kleine inzichten die jou kunnen doen veranderen en die jou kunnen doen helpen om de dingen anders te gaan bekijken en anders te gaan aanpakken. Jij kunt dat, ik weet dat.